een kameeltje bezoeken en zo. Ga je mee? Was mijn pafje. Maak nog even een tip van een pafje. En dan gaan we aan de bieren. En we gingen zonder zien. En mijn dag stond daar in een bos. Oh, dan moest ik maar echt water met mijn kameel. Ik was kwaad. Hé Hattie, ik moet fietsen. Het trapt niet, Hanna, het trapt niet. Ja, hé. Hosje. Hé, binnenkort op zijn beste traps. Ja, Hattie. Op Denemarken. Ik ben niet mee met de vader. Wat fijn. Mooi, hè? Waar je nog iets spits van ons naam, man? Zijn nog toevallig vrouwen die liep zijn, die ook kunnen graag... Zijn die Joffin geworden? Joffin? Ja? Ben je Joffin geworden? En een 70. Dat trapt niet. Nee? Jocelyn! Dat trapt niet. En dan Marco, hoi! Oh, ik trap al zo hard. Oh, schat! Ben je hem zeker? En je hebt zeker met je hand af op. Kom aan! Oh, ons zin nog een schreeuw. Ja, dat was je. Dat was weer.